Op het moment dat Jan de doorschijnende bol boven zijn hoofd hief en het gouden licht dat ervan uitstraalde het heel centrale plan van Zonneweide omhulde, veranderend het gespannen conflict in een harmonisch schouwspel dat voor altijd in het hart van alle aanwezigen gegrift zou staan, begreep de eenvoudige Imker dat zijn leven nooit meer hetzelfde zou zijn. Maar om te begrijpen hoe we op dit transcendente moment zijn gekomen, moeten we 3 maanden terug in de tijd gaan, toen alles begon met een stilte die Jan het bloed deed stolen. Het was een gouden herfstdag toen Jan een van zijn oudste bijenkasten opende en het onmogelijke aantrof, stilte waar leven had moeten zijn. Het karakteristieke zoomen dat hem altijd gerustelde was volledig verdwenen, vervangen door een zware stilte die de lucht leek op te zuigen. Zijn bijen, wezens die hij beter kende dan mensen, waren roeroos, alsof ze bevroren waren in de tijd, gerangschikt, in perfecte cirkels rond iets dat zijn ogen deed opengaan. In het centrum van de bijenkast, beschermd door een koepel van was, die dichter was dan alles wat hij in zijn 40 jaar als imker had gezien, pulseerde een kleine doorschijnende bol. Het licht dat ervan uitstraalde was zacht, bijna hypnotisch, en deed denken aan het kloppen van een levend hart. Jan stak zijn hand uit, gedreven door een nieuwsgierigheid die niet geheel de zijne leek te zijn, maar op het moment dat zijn gehavende vingers het gladde oppervlak raakten, schoot een golf van warmte door zijn hele lichaam en galmde een diepe zoem van nergens en overal tegelijk in zijn gedachten. Wat in vredesnaam, mompelde hij, instinctief terugdekkend, maar zijn ogen bleven gericht op de bol die nu intenser pulseerde, alsof hij wakker was geworden door zijn aanraking. Die eerste nacht kon Jan nauwelijks slapen. Elke keer als hij zijn ogen sloot, zag hij fragmentarische beelden, eindeloze velden vol bloemen, gigantische zwermen, die bewogen in onmogelijke geometrische patronen, en altijd, die bol in het centrum van alles, uitstralend, een aanwezigheid die hij niet kon definiëren, als welwillend of bedreigend. In de dagen die volgden, begonnen vreemde verschijnselen zich op zijn eigendom te manifesteren. De velden rond zijn huis bloeiden, buiten het seizoen, creërend een tapijt van levendige kleuren, dat dramatisch contrasteerde met de herfst eromheen. Zijn andere bijenkasten begonnen een andere honing te produceren, goder, zoeter, met een smaak die iedereen die ervan proefde een zucht van puur genot ontlokte. De bloemen gingen 's nachts open en straalden een zacht licht uit, dat zijn tuin veranderde in iets uit een sprookje. Wilde dieren, die normaal gesproken weg zouden rennen voor elke menselijke aanwezigheid, begonnen zonder angst te naderen. Herten graasden rustig op een paar meter van zijn veranda, konijnen renden tussen zijn benen, terwijl hij voor de bijenkasten zorgde, en vogels van soorten die hij nog nooit in de regio had gezien, bouwden nesten in de bomen bij de speciale bijenkast. Maar samen met die bovennatuurlijke schoonheid kwamen ook de onheilspellende voortekenen. De lucht leek voortdurend zwaar beladen, zelfs op heldere dagen, alsof een onzichtbare storm over zijn eigendom hing. Trekvogels begonnen in cirkels boven de bijenkast te vliegen, hypnotische patronen creërend die uren duurden, en 's nachts, wanneer de stilte van het platteland absoluut zou moeten zijn, zweerde Jan stemmen te horen die zijn naam fluisterden, komend uit de richting van de bijenstal. De stemmen waren zacht, bijna melodieus, maar er zat iets in dat de haren op zijn armen deed overeind staan. Sommige nachten stond hij op en liep naar het raam, observerend de speciale bijenkast, die nu een constant, zacht maar onmiskenbaar licht uitstraalde in de duisternis. Het was tijdens een van die slapeloze nachten dat hij besloot naar antwoorden te zoeken op de enige plek waar hij ze kon vinden, de bezittingen van zijn grootvader, al tientallen jaren bewaard op zolder.
De oude Jochem was voor hem imker geweest, en daarvoor zelfs, voordat de stad Zonneweide officieel bestond, verzorgde hij al bijen op datzelfde land. Jan klom de houten trap op die kraakte onder zijn blote voeten en opende de zolder voor het eerst in jaren. De geur van mufheid en vergeten herinneringen omhulde hem, terwijl hij door stoffige dassen zocht op zoek naar iets dat kon verklaren wat er gebeurde. Toen vond hij het dagboek, gebonden in door de tijd versleten leer, met vergeelde pagina's, die bij elke omslag leken te zuchten, bevatte het dagboek van zijn grootvader gedetailleerde aantekeningen over imkerij, familierecepten, en op de laatste pagina's, iets dat Jans hart sneller deed kloppen, tekeningen van de bol, vergezeld van tekst geschreven in een trillend handschrift dat de haast waarmee het was geschreven verraadt. Het hart van de bijenkast las hij op de eerste regel, een legende die onze voorouders rond de kampvuren fluisterden, maar die ik met eigen ogen heb gezien. Een kracht die alle levende wezens kan verbinden, harmonie kan brengen waar conflict is, kan hellen waar wond is, maar ook iets dat blikken kan aantrekken die het niet mogen zien, geesten die het niet mogen begrijpen. De volgende pagina's beschreven ontmoetingen met de bol, ervaringen die vergelijkbaar waren met die van Jan, maar ook duistere waarschuwingen. Er begonnen vreemde mannen te verschijnen, ze stellen vragen, bieden geld, spreken over wetenschappelijk onderzoek, maar hun ogen zijn koud als steen. Ik weet dat ze het hart willen, niet om het te begrijpen, maar om het te bezitten, om het te gebruiken. Het laatste verslag, gedateerd enkele dagen voor de dood van zijn grootvader, was een directe waarschuwing. Als het hart ooit weer wakker wordt, moet wie het vindt voorbereid zijn. Het kist zijn bewakers, maar trekt ook zijn jagers aan. De keuze tussen beschermen en vernietigen kan de moeilijkste zijn die iemand ooit heeft moeten maken. Jan sloot het dagboek met trillende handen. Nu begreep hij waarom zijn grootvader zo gereserveerd was geweest in de laatste jaren van zijn leven, waarom hij zelden sprak over het verleden van de familie of over de geheimen van de imkerij, die hij instinctief leek te kennen. De volgende dag verschenen de eerste vreemden. Ze kwamen aan in donkere auto's, met kentekens uit andere steden, gekleed in kleding die veel te duur was voor een klein dorp als Zonneweide. De eerste was een man van middelbare leeftijd, met onberispelijk gekamd, grijs haar, die zich voorstelde als Dr. Rick Menens, onderzoeker van anomale biologische fenomenen aan de Rijksuniversiteit. De heer Jan, zei hij, met een glimlach die zijn ogen niet bereikte, we hebben interessante meldingen ontvangen over ongebruikelijke biologische activiteit op uw eigendom. Bloemen die buiten het seizoen bloeien, atypisch gedrag van dieren. We zouden graag wat onderzoek willen verrichten, uiteraard met uw toestemming en tegen behoorlijke vergoeding. Jan observeerde de man met de argwaan van iemand die zijn hele leven lang de intenties van mensen had afgelezen aan hun gebaren en uitdrukkingen. Er was iets aan Dr. Menens dat hem diep ongerust maakte, een kilheid achter de professionele hoffelijkheid die zijn zelfbehoudinstincten deed afgaan. Ik weet niet waar de Heer het over heeft, antwoordde Jan, zijn stem vastberaden houdend. Mijn eigendom is altijd zo geweest. Bijen doen wat bijen doen. De glimlach van de onderzoeker werd iets breder, bijna roefzuchtig. De heer Jan, wij zijn redelijke mensen, we begrijpen dat er initiële weerstand kan zijn, maar de fenomenen hier zijn van nationaal wetenschappelijk belang. We hebben toestemming om te onderzoeken, met of zonder uw medewerking. Pardon, zei Jan, terwijl hij de deur begon te sluiten, maar Dr. Menens zette zijn voet in de deuropening. Denk er goed over na, heer Jan,
wij zijn de goeden in dit verhaal. Als u niet met ons meewerkt, kunnen anderen komen. Anderen die niet zo beschaafd zullen zijn in hun aanpak. De impliciete dreiging deed Jans bloed koken, maar hij behield zijn kalmte. Ga van mijn eigendom af. Nu, de volgende dagen kwamen er anderen. Een vrouw die zichzelf een onderzoeksjournalist noemde, maar die te specifieke vragen stelde over de bijenkasten. Een verzamelaar van landelijke antiquiteiten, geïnteresseerd in elk interessant artefact dat hij zou kunnen vinden. Een agribusinessman die zijn land wilde kopen voor een absurd hoog bedrag, zonder het zelfs maar te kennen. Ze hadden allemaal één ding gemeen: koude ogen en een vastberadenheid die verder ging dan professionele interesse. Het waren roofdieren die een prooi op het spoor waren, en Jan wist precies wat ze jaagden. Gedurende deze periode werd zijn connectie met de sfeer elke dag sterker. Wanneer hij zich naderde tot de speciale bijenkast, kon hij de emoties van de bijen voelen, alsof het zijn eigen emoties waren. Hij wist wanneer ze gelukkig waren, wanneer ze onrustig waren, wanneer ze voelden dat er gevaar naderde. En zij op hun beurt leken te reën op zijn gedachten, bewegend in patronen die zijn emotionele toestand weerspiegelden. Op een middag, terwijl hij de zonsondergang vanaf zijn veranda bekeek, realiseerde Jan zich dat hij niet langer alleen was in deze vreemde reis. Mevrouw Carmeli, zijn 77-jarige buurvrouw en bekend om haar volkswijsheid, naderde hem met een kop kruidenthee. Je maakt je zorgen, Jan, zei ze zonder voorspel, terwijl ze hem de mok aanbood. En het gaat niet alleen om die mannen van buiten die rondhangen. Jan nam de thee aan, verrast door het inzicht van de vrouw. Mevrouw heeft het opgemerkt. Ik heb opgemerkt dat je bijen anders zijn, slimmer, meer bewust. En ik heb opgemerkt dat jij ook anders bent. Ze ging naast hem zitten, het bijenhuis in de verte observeren. Mijn oma vertelde verhalen over zulke dingen. Ze zei dat de aarde soms geschenken voortbrengt, die testen wie ze ontvangt. Gevaarlijke geschenken, mompelde Jan. Alle ware geschenken zijn gevaarlijk, antwoordde mevrouw Carmeli met een wijze glimlach. Het vermogen om te genezen is hetzelfde als om te verwonden. De keuze is altijd aan ons. Die avond nam Jan een beslissing die alles zou veranderen. In plaats van zich te blijven verbergen, zou hij de situatie rechtstreeks confronteren. Maar niet alleen. De volgende dagen begon hij discreet te praten met andere inwoners van Zonneweide. Hij ontdekte dat velen de veranderingen op zijn eigendom hadden opgemerkt, maar in plaats van bang te zijn, was de meerderheid gefascineerd en vreemd genoeg rustig. Mevrouw Maria, die al jaren aan slapeloosheid leed, zei dat ze als een baby sliep, telkens wanneer de wind de zoete geur van zijn nachtbloemen bracht. De heer Jan Anton, een gepensioneerde boer, die sinds de dood van zijn vrouw met depressie worstelde, beweerde dat hij zich onverklaarbaar gelukkig en hoopvol voelde telkens wanneer hij in de buurt van Jans eigendom kwam. Het is alsof de natuur ons omarmt, zei hij met tranen in zijn ogen. Ik kan het niet uitleggen, maar het is de eerste keer in jaren dat ik voel dat het leven de moeite waard is. Deze gesprekken onthulden iets dat Jan begon te vermoeden. De sfeer beïnvloedde niet alleen zijn eigendom, maar de hele gemeenschap eromheen. Het was alsof het een energie van genezing, connectie en hoop uitstraalde, die iedereen raakte die met een open hart naderde. Voor degenen die het belang van zulke verhalen kennen, die de kracht van gemeenschapszin tegen egoïstische belangen laten zien, is het belangrijk om je aan te melden, om deze verhalen te blijven volgen en te zien hoe eenvoudige mensen het verschil kunnen maken als ze zich verenigen voor een goede zaak. Toen toonden de roofdieren
hun ware gezicht, dat menens keerde terug, maar deze keer was hij niet alleen. Hij had een volledig team meegebracht, mannen in donkere pakken, met wetenschappelijke apparatuur, advocaten met officiële documenten, en zelfs particuliere beveiligers, die zich niet de moeite namen om hun wapens onder hun jassen te verbergen. De heer Jan, zei de onderzoeker, met dezelfde kilheid als voorheen, maar nu zonder te proberen de dreiging te verhullen. Dit is uw laatste kans om vrijwillig mee te werken. We hebben gerechtelijke bevelen voor onderzoek naar anomale biologische activiteit en federale toestemming voor de inbeslagname van materiaal van nationaal wetenschappelijk belang. Jan observeerde de groep voor de deur van zijn huis en koude woede voelend in zijn borst groeien. En als ik nee zeg, dan zullen we de bevelen uitvoeren, met of zonder uw goedkeuring. Uw eigendomsrechten zijn tijdelijk opgeschort voor nationale veiligheid. De absurditeit van de situatie zou komisch zijn, als het niet zo angstaanjagend was. Daar stond een eenvoudige man, die zijn hele leven lang voor bijen had gezorgd, en in harmonie met de natuur had geleefd, behandeld als een bedreiging voor de nationale veiligheid vanwege een fenomeen dat hij zelf nauwelijks begreep. Jullie weten niet eens wat jullie zoeken, zei Jan, zijn stem vastberaden ondanks de angst die hij voelde. We weten precies wat we zoeken, antwoordde dokter Menens, en voor het eerst schitterden zijn ogen met iets dat leek op pure hebzucht. Een artefact van onbekende oorsprong met eigenschappen die de bekende wetten van de natuurkunde tarten. Iets dat niet alleen de wetenschap, maar het hele begrip van macht kan revolutioneren. En daar was de keiharde waarheid. Het ging niet om wetenschappelijk onderzoek of nationale veiligheid. Het was hebzucht, puur en eenvoudig, dezelfde hebzucht die zijn grootvader decennia geleden deed onderdijken, dezelfde hebzucht die nu niet alleen zijn leven, maar potentieel de hele sfeer en alles wat die vertegenwoordigde bedreigde. Jan sloot even zijn ogen en voelde de aanwezigheid van de sfeer, zelfs op afstand, als een tweede hart, dat synchroon met het zijne klopte. Hij voelde zijn bijen onrustig maar wachtend op zijn instructies. Hij voelde de aarde onder zijn voeten, vibrend van leven en energie. En hij voelde nog iets de aanwezigheid van alle buren, die de sfeer had aangeraakt, verenigd door een onzichtbare maar reële connectie. Toen hij zijn ogen opende, was zijn besluit genomen. Goed, zei hij, dokter Menens verrassend, met zijn plotselinge instemming. Ten eerste, alles zal in het openbaar gebeuren, op het centrale plein van het dorp, zodat iedereen het kan zien. Ten tweede, jullie krijgen precies één kans om te onderzoeken wat jullie zoeken. En ten derde, hij glimlachte voor het eerst in weken, een glimlach die decennia van eenvoudige wijsheid en stille moed droeg. Als jullie niet begrijpen wat jullie zien, gaan jullie weg en komen jullie nooit meer terug. Menens fronste zijn wenkbrauwen, duidelijk wantrouwend, ten aanzien van Jans plotselinge verandering van houding. En waarom zou je hier nu mee instemmen? Omdat, zei Jan, recht in de koude ogen van de man kijkend, soms is de enige manier om iets te beschermen, het aan de hele wereld te laten zien. En zo gebeurde het dat, 3 dagen later, de hele bevolking van Zonneweide zich op het centrale plein verzamelde om mee te maken, wat velen later zouden beschrijven als het meest buitengewone moment van hun leven. Jan arriveerde met een eenvoudige houten kist van het type dat wordt gebruikt voor het vervoeren van bijenkasten, maar iedereen kon het zachte licht zien dat er uitstraalde. Menens en zijn team hadden wetenschappelijke apparatuur
rond het plein opgesteld, camera's, sensoren, apparaten, waarvan alleen zij de namen en functies kenden. Voordat ik deze kist open, zei Jan, zijn stem vulde het hele plein zonder microfoon, wil ik dat iedereen één ding begrijpt. Wat jullie zullen zien, is niet van mij. Het is nooit van mij geweest. Het is van ons allemaal, van elk levend wezen op deze aarde. Dr. Menens maakte een ongeduldig gebaar. Genoeg van dat plattelands gedramatiseer. Open de kist en laat ons dat vermeende artefact zien. Jan knikte en opende langzaam de deksel van de kist. De sfeer steeg vanzelf op, zweefde zachtjes tot op ooghoogte van iedereen en straalde een gouden licht uit, waardoor velen zuchtten van bewondering. Maar toen gebeurde er iets dat zelfs Jan niet had verwacht. De sfeer begon intenser te pulseren, en met elke puls strekten zich kleine lichtstralen eruit, die elke aanwezige persoon op het plein raakten. Toen ze door het licht werden geraakt, zag iedereen iets anders, maar iedereen zag de waarheid. Mevrouw Carmelien zag haar jeugd niet als nostalgie, maar als opgedane wijsheid die zich transformeert in hoop. Haar Jan Anton zag zijn overleden vrouw niet als verlies, maar als een eeuwige liefde die zijn ziel bleef voeden. De aanwezige kinderen zagen een wereld waar alle wezens in harmonie leefden, waar angst werd vervangen door nieuwsgierigheid en hebzucht door edelmoedigheid. En Dr. Menens, hij zag zijn eigen jeugd toen hij droomde om wetenschapper te worden, om de wereld te helpen, voordat ambitie en macht zijn idealen corrompeerden. Hij zag wat hij was geworden en wat hij weer kon worden. Zijn apparatuur registreerde onmogelijke mettingen, energie die alle bekende wetten tartte, maar tegelijkertijd volkomen natuurlijk leek. Zijn camera's legden beelden van onbeschrijfelijke schoonheid vast, maar toen ze probeerden de gegevens te digitaliseren, ontdekten ze dat de informatie gewoon verdween, alsof de technologie zelf weigerde dat moment te reduceren tot simpele getallen en codes. Menens, en voor het eerst sinds Jan hem kende, droeg zijn stem bewondering in plaats van hebzucht. Dit is wat er gebeurt als we stoppen met proberen te bezitten en beginnen te proberen te begrijpen, zei Jan zachtjes. De sfeer is geen object om te bestuderen of te controleren. Het is een les over verbinding, over hoe we allemaal deel uitmaken van iets groters. Het licht van de sfeer intensiveerde nog een laatste keer, het hele plein omhullend in een zachte gouden gloed. Op dat moment vielen alle barrières weg, rijk en arm, jong en oud, lokaal en buitenstaander. Iedereen voelde hetzelfde, een diepe connectie met elkaar en met het leven zelf. Toen het licht uiteindelijk afnam, was de sfeer teruggekeerd naar zijn normale helderheid, rustig zwevend voor Jan als een gehoorzaam huisdier dat op instructies wacht. Menens keek naar zijn apparatuur, naar zijn team, naar de officiële documenten die hij bij zich had, en toen keek hij naar Jan, wij. Hij slikte, worstelend, met woorden die inadequaat leken. Onze excuses, we wisten het niet, we dachten dat het macht was om te veroveren, vulde Jan aan zonder oordeel in zijn stem. Maar ware macht kan niet worden genomen, die kan alleen worden gedeeld. Op dat moment nam Dr. Menens een beslissing die iedereen, inclusief zichzelf, verraste. Hij naderde Jan en knielde voor iedereen neer. Leer mij, zei hij, met oprechte nederigheid, voor het eerst in decennia, leer mij zien zoals u ziet. Jan glimlachte,
niet een triomfantelijke glimlach, maar een van mededogen. Hij stak zijn hand uit en hielp de man overeind. De eerste les, zei hij, is dat er niets is om te leren, wat u niet al diep in uw hart weet. Er zijn alleen dingen om te herinneren, en zo eindigde de crisis niet met confrontatie, maar met begrip. Dr. Mijnens en zijn team trokken zich terug, maar velen keerden later terug, als bezoekers, niet als onderzoekers, op zoek niet om het fenomeen te bestuderen, maar om ervan te leren. De bol bleef bij Jan, maar zijn aanwezigheid werd bekend en gerespecteerd. Mensen uit het hele land begonnen zonneweide te bezoeken, niet om een spektakel te zien, maar om dat gevoel van verbondenheid en vrede te ervaren, dat van het kleine landelijke eigendom uitging. Jan vroeg nooit en tregelt en maakte zijn ontdekking niet tot een toeristische attractie,